Ontdek waarom ons museum een bezoek waard is. Het geheim achter de obsessie van de oude Egyptenaren met de navel gaat verder dan stijl. Het is een reis van leven naar eeuwigheid. Stel je voor, de zon gaat onder boven de Nijl en werpt gouden tinten op de piramides. Zoom nu in op de koninklijke vertrekken, waar farao's regeerden en mystieke rituelen zich ontvouwden. Hier is een verrassend feitje: oude Egyptische farao's waren misschien wel de pioniers van de navelpiercing. Maar wacht even, het is niet wat je denkt. In tegenstelling tot de decoratieve lichaamskunst van vandaag, symboliseerde een ring door de navel voor de farao's een heilige overgang van het aardse rijk naar het eeuwige leven. Stel je dat eens voor. Een sieraad niet alleen voor de show, maar als een toegangsbewijs tot het hiernamaals. Maar voordat je snel je navel laat piercen ter ere van de farao-stijl, is hier een verrassende wending. Als gewone mensen, zoals jij en ik, betrapt werden met een navelpiercing, werd dat niet alleen afgekeurd. Het was een halsmisdaad. Ja, je hoorde het goed. Terwijl farao's hun navels versierden om hun gereedheid voor de eeuwigheid te verkondigen, konden gewone mensen letterlijk hun leven riskeren voor een vergelijkbare modeverklaring. Dus, de volgende keer dat je aan navelpiercings denkt, onthoud dan dat het in het oude Egypte meer was dan een trend. Het was een mix van moed, status en het betreden van het hiernamaals. Een behoorlijk navelmysterie, toch? In plaats van hang on, zou je kunnen zeggen, wacht even, dit is geen kattenpis. Je zou de capital offense, halsmisdaad, kunnen vergelijken met de straffen die in Nederland in de middeleeuwen werden gegeven. Een vleugje humor kan de video aantrekkelijker maken, bijvoorbeeld. Dus voordat je naar de piercingshop rent, denk even aan de gevolgen.